Ik ben Rens. En ik ben Bastiaan. En welkom in ons drugslab. Yay! Oh, heb ik dit in mijn eentje opgezopen? Nee! Yeah, het doet dit, hè. You know the fucking concept. En omdat jullie benieuwd zijn naar drugs, proberen wij het voor jullie uit. Ja, en jullie kunnen ook bepalen wat we uitproberen. Door gewoon een comment achter te laten met de drug die jij zou willen zien. En Sibre, Sven, Nasty Fox, Justin en vele anderen. Die zijn allemaal benieuwd naar misschien wel de meest gebruikte drug ter wereld. Alcohol. En alcohol zit in heel veel verschillende soorten drankjes. Maar wij hebben pure alcohol. En dat ziet er zo uit. De scheikundige naam van alcohol is ethanol en het is een kleurloze, zwakgeurende, ontvlambare vloeistof. En als je aan alcohol denkt, denk je eigenlijk gelijk aan de alcoholische dranken. Maar ook komt alcohol voor in ontsmettingsmiddelen, reinigingsmiddelen en brandstof. En alcohol is legaal, maar toch brengt het veel risico's met zich mee, zowel voor jezelf als voor de omgeving. En daarom is het wel degelijk een harddruk. Alcohol is een verdovend middel dat ontstaat uit gisting. Ja, en voor wijn gebruiken ze druiven, voor bier gerst en tarwe. En voor gedestilleerde dranken gebruiken ze vruchten of granen. Het natuurlijke gistingproces stopt bij ongeveer 15% en dan noem je dat een zwak alcoholische drank. Maar door verhitting of verkoeling, ook wel distilleren genoemd, krijg je dranken met hogere alcoholpercentages. En dat noem je dan sterke drank. En we hebben hier allemaal standaardglazen staan. Ja, want als je bier uit een bierglas, wijn uit een wijnglas en sterke drank uit een shotglasje drinkt, krijg je evenveel alcohol binnen, omdat per standaardglas 10 gram alcohol in zit. Maar het is wel zo dat wanneer je dus een shotje wodka neemt, dat die eerder weg is dan bijvoorbeeld Ja. een biertje. Dus krijg je sneller meer alcohol binnen. En alcohol is vermoedelijk ontstaan doordat honing en water op een warme plek met in de lucht zwevend gist in aanraking kwam. Ja, en dat al 8000 jaar geleden, want toen bestond er al alcohol. Als je alcohol drinkt, komt het via je slokdarm in je maag terecht en daar vermengt het zich met vocht, maagzuur en eventueel voedsel. Ja, en dan komt de alcohol via je bloed in je hersenen terecht en de alcohol gaat in de celmembranen van je hersenen zitten. En die worden dus verslapt, verdoofd. En daardoor nemen de functies van je hersenen af. En het verdooft eigenlijk van voor naar achter. En omdat voorin de sociale remmingen zitten, word je een beetje losser als je dus 1 of 2 biertjes op hebt. Maar wie gaat het doen? That's the question. En dat gaan we doen via het spel Spin the Shot. Zo, hallo. Hoppa. Oké, ben je er klaar voor? Ja hoor. Ja, jij bent aan de beurt. Nou, als jij even je band om gaat doen. Ja. Nou, wat we verwachten is dat na de eerste paar glazen de hartslag versnelt. De ademhaling ook. Maar als je dan meer gaat drinken, dan vertraagt de hartslag weer. En hij zal een beetje een rode kop krijgen. Hij zal het lekker warm gaan krijgen. En zijn pupillen zullen misschien iets gaan verwijden. Zo. Heb jij veel alcohol nodig om dronken te worden? Ik ben natuurlijk een man en ik ben wat groter en wat zwaarder. En ligt aan hoeveel ik gegeten heb ook nog. Ja, een standaard glas bevat 10 gram alcohol. En dat leidt bij vrouwen dan tot een promillage van 0,3 en bij mannen tot een promillage van 0,2. Maar jij gaat helemaal naar de kloten. Ja, sowieso. Dat is het erop. Die is zo lekker. Ah, dat is niet de eerste keer dat je dit hebt Nee, gedronken, dat toch? niet, maar- Nee. Nee. Nou, we doen er nog eentje. Nou, stop. Nou, shot nummer 2. Ja, niet lekker. Sterk, hè? Ah. Ja. Er zit ook 37,5% in. Dus er is ook niet niks. Wist je trouwens dat de grootste drinkers ter wereld de Wit-Russen zijn? Die drinken namelijk, en dat is geen grap, gemiddeld 17,5 liter pure alcohol per persoon per jaar. Ja, dat is meer dan 1000 biertjes. Ja, 1167 om precies te zijn. Ja, wow. Mag ik een biertje? Natuurlijk, jongen. Kijk. Ik ga eens even lekker inschenken voor je. Cheers. Had the billboard boogie. She had the billboard boogie way down deep inside. Boogie. I had the billboard boogie way down deep inside. Nou, we zijn een kwartiertje verder. Ja. Merk je al iets? Ja, dat is een goede vraag, want daar denk je eigenlijk nooit over na als je gedronken hebt. Hoe voel ik me? Een beetje zo licht in je hoofd
En je ogen die dwalen een beetje af. Ja, zullen we eens je promillage opmeten? Ja. 0,5. Danger staat erbij. Ja, echt? Ja. Dus je moet nu niet in de auto stappen. Wat wil je drinken? Ik wil vodka cola. Je remmingen verdwijnen als het ware, dus mensen zijn heel erg snel geneigd om te blijven drinken. Het is ook heel erg verslavend, zowel geestelijk als lichamelijk. Soms vinden mensen feestjes niet meer leuk zonder alcohol. Dan kan het zijn dat je er echt verslaafd aan raakt. En kijk maar eens naar hoeveel mensen er verslaafd zijn. Dan zijn er echt heel erg veel. Cola, vodka, sugar. Cola, vodka. Hey. Cola, vodka. Hoe voel je? Ja, ja. Oh, woep. Oh. Heb je nou ook het idee dat je vrolijker wordt van alcohol? Ja, dat zeker. Ja. Oh, heb ik dit in mijn eentje opgezopen? Wel bekend is natuurlijk de kater van alcohol die je kan krijgen de dag daarna. Nou, dat uit zich in misselijkheid, hoofdpijn, je bent heel erg moe, een beetje chagrijnig. Ook werken je nieren harder, dus laat je meer vocht los. Je moet vaker naar de wc, dus je droogt uit. We gaan weer even blazen. Even kijken hoe het ervoor staat. Een promillage van 0,78. Dus we gaan even kijken hoe het met je reactievermogen is gesteld. We gaan dat testje doen met de schokjes. Vasthouden. Ja, oké. Nou, dat komt omdat je te laat was. Dus wat kunnen we concluderen? Dat je reactievermogen wel degelijk is afgenomen. Wat ik dus altijd ga doen, ik woon in Amsterdam. Bij mij om de hoek heb je een karaokebar. En wat niemand weet, maar dat weet echt niemand, hè? Nee. Dat is altijd, als ik lam ben, ga ik altijd nog een nummer zingen daar. Nou, dan heb ik toevallig voor jou Jee. een karaoke set. Roze ook nog. I only want to see you laughing in the purple rain. Oh, I wanna dance with somebody. Read my to my body contra niche. Rada to, she get op in bed. Dit leven gaat voorbij. Er is zo weinig tijd, dus leef, want jij bent vrij. High five, jongen. Dat was hartstikke leuk. Ja. Stel, ik ga nu dood door alcohol, moet je die op mijn begrafenis doen. Oké. Pas er inderdaad wel mee op, want als je echt te veel drinkt, dan kan je ademhaling ook stilgelegd worden. Dan ga je wel dood. Weet je niet dat weten? Ja, nee, maar echt, komen-zuipen bijvoorbeeld, het is heel gevaarlijk. Als je veel drinkt in een hele korte tijd, dan kun je in een coma komen. En daar kun je ook aan overlijden, als het echt te veel is. Het is natuurlijk een speciale dag, want morgen is het oud en nieuw, dus we zitten lekker een beetje in die feeststemming. Lijkt het je leuk om Nelly even uit te nodigen? Ja, sowieso. Ja? Hey, hallo. Ben je lekker dronken? Beetje. Nee, Nelly, het is niet te houden. Het is niet te houden. Vind je het leuk om langs te komen? Ik vind het hartstikke leuk om langs te komen. Ja? Ga je oud en nieuw met ons vieren? Ja, heb ik zin in. Ja? Oké, dan zie ik je zo, ja? Ik denk dat als je dronken bent, dat het leuker is als er meer mensen bij zijn, want dan voel je die gezelligheid. Waarom nam je nou ineens een hap van die oliebol? Ik had honger. Ja, dat kan wel kloppen, want alcohol stimuleert de eetlust. Maar het vermindert weer de smaak. Je kunt ook dik worden van alcohol, omdat er dus in alcoholische dranken vaak calorieën zitten. En omdat je lichaam alleen maar bezig is om die alcohol uit je lichaam te krijgen, wordt het vet wat je eet, en vaak is dat heel veel omdat je dus honger krijgt, in je lichaam gehouden. Dus daar word je heel erg dik van. Ik zit me hier in een alcoholwalm, jongen. Zo. Ja. Maar echt? Ja, het is best wel heftig. Alcohol komt langs allerlei organen, ook langs je longen. En de alcohol wordt opgenomen in je longblaasjes en daardoor adem je de alcohol weer uit. En zo kan de politie dus ook meten hoeveel promille je in je bloed hebt zitten. En zo zit dat. ja, maar ik ben ook wel benieuwd wat jouw promillage is. Oeh. 1,31. Drunk man wiggle, the drunk man wiggle, but don't wiggle it all night long.
De Nederlandse Gezondheidsraad raadt aan om niet meer dan 2 glazen alcohol te drinken voor mannen en niet meer dan 1 glas per dag voor de vrouw. En dan het liefst 2 dagen helemaal niet drinken. Jij bent ook... Sorry joh, maar dat gebeurt toch heel vaak in Nederland? Ja, maar dat is toch niet goed? Ja, maar dat gebeurt zo vaak. Hou even je mond. Je moet het ook niet combineren met andere drugs. Zeker niet met andere verdovende middelen ook, want dan is de kans op een ziekenhuisbezoek echt al groot. Het lichaam doet er ongeveer 1 à 1,5 uur over om de alcohol helemaal uit het lichaam te krijgen. En ik heb even berekend hoe lang het bij jou nog gaat duren. En je bent tot morgenochtend 9:30 nog zoet. Oh, ik ben blij dat ik niet in zijn schoenen sta. Kijk! Nelly! Nelly! Hey, hoe is het? Ik heb champagne meegenomen. Hoedje! Hoedje erbij. Hoedje van papier. Stelletje erbij. Oh! Nou, hij zit er aan de alcohol. Lieve mensen, we vonden het een fantastisch jaar. Ja. Volgend jaar gaan we weer verder. Wie weet wat voor drugs we allemaal nog gaan Ja joh, gebruiken. gekhuis! Maar blijf Wauw. lekker. Auw, dit gaat helemaal fout! Jongens! We vinden het fantastisch met jullie, we gaan lekker door! Ja, we gaan lekker door. En blijf reageren in de comments. Oh nee! Zo niet leuk dit. Gelukkig nieuwjaar jongens! Jammer! Happy New Year! Dit was druk voor deze week! Tot volgende week joh. jongens! Zo kut, joh, jij. You know the fucking concept. Ik voel me echt heel kut. Ik heb echt hele erg hoofdpijn. Ik was gisteren thuis, toen was ik eigenlijk nog steeds dronken. Ben ik ook nog over mijn nek gegaan. Toen was ik eigenlijk zo moe dat ik ben gaan slapen. Ik heb 12 uur geslapen, maar ik ben nog steeds super moe. Ik voel dat ik helemaal niet ben uitgerust. Dus ik ga nu nog even lekker liggen. En dan zie ik jullie volgende keer weer.